Je hebt een nieuwe plate carrier aangeschaft of je wil je oude pouches vervangen voor nieuwe, maar weet niet zo goed hoe je deze pouches moet bevestigen. Blijf dan vooral even kijken. Om een beetje comfortabel te kunnen airsoften is het verstandig om pouches te halen. Maar wat zijn pouches eigenlijk? De letterlijke vertaling is zakken of zakjes en dat is in principe ook wat ze zijn. Pouches zijn zakjes waarin je spullen kunt stoppen die je denkt nodig te hebben tijdens het spelen. Deze kunnen vaak bevestigd worden aan vests, chest rigs, riemen en plate carriers. Dus voordat je begint met het volgooien van je winkelwagentje met allerlei pouches, is het verstandig om voor jezelf eerst eventjes een draagsysteem te kiezen. Zoals ik zojuist al zei, heb je hier een vrij breed aanbod in en is er voor ieder wat wils. Om te beginnen zijn er bijvoorbeeld tactical vests. Deze zijn vaak al samengesteld met verschillende pouches. Wil je niet al te lang kijken en in één keer klaar zijn? Dan is een tactical vest misschien wel wat voor jou. Comfortabel om te dragen en je bent nog behoorlijk mobiel. Ideaal voor de beginnende speler omdat je vaak in één keer klaar bent. Het enige minpunt van dit draagsysteem is dat ze vaak weinig modulariteit bieden. Zo zit je vaak vast aan de pouches die het vest biedt en kun je dit niet echt wijzigen. Wil je toch wat meer mogelijkheden hebben om je gear zelf samen te stellen, maar wil je wel redelijk licht en mobiel blijven? Dan kan ik je aanraden om te kijken naar een chest rig. Je hebt hierbij vaak de mogelijkheid om deze zelf helemaal samen te stellen zoals jij dat wilt. Maar je blijft toch nog steeds redelijk licht in gewicht. Daarnaast krijg je ook de gedeeltelijke aanpasbaarheid die je op een plate carrier ook hebt. Dan een plate carrier. Dat is, zoals de naam dat al zegt, een platendrager. In het echt kun je hier kogelvrije platen in stoppen, maar die zul je met airsoft waarschijnlijk niet nodig hebben. Vandaar dat ze vaak gevuld komen met kunststof of foamplaten om toch een beetje dat echte gevoel na te bootsen. Plate carriers bieden de meeste ruimte en aanpasbaarheid voor pouches, maar kunnen wat zwaarder zijn en het kan voorkomen dat je minder flexibel bent dan wanneer je bijvoorbeeld een vest of een chest rig zou dragen. Naast al deze draagsystemen die je op je torso draagt, kun je dit ook allemaal combineren met een battle belt, ofwel een riem. Er zijn veel verschillende soorten riemen te krijgen, maar ze komen allemaal op hetzelfde neer. Ze bieden extra ruimte voor bijvoorbeeld holsters, magazijnpouches en andere soorten pouches, waarvoor geen plek is op de door jou gekozen uitrusting. De riem rust op je heupen en heeft dus ook een andere gewichtsverdeling en kan daarnaast helpen om spullen binnen handbereik te houden. Al deze soorten draagsystemen komen in verschillende kleuren en er is dus voor ieder wat wils. Je kunt ze vaak zelf samenstellen zoals je dat zelf wilt, maar je kunt ze ook vaak in combo pakketten krijgen. Je krijgt dan bijvoorbeeld een plate carrier met een aantal pouches. Er is eigenlijk geen goed of fout in wat je kiest. Ieder zijn eigen keuze. Ik zelf gebruik deze plate carrier bijvoorbeeld. Dat vind ik het fijnst, maar ook het mooist. Ik heb hier pouches op gemonteerd zitten die ik zeker gebruik tijdens het spelen, maar ook een aantal die ik niet altijd gebruik, maar die extra ruimte bieden voor wanneer ik dat toch plots nodig heb. Het komt hierbij in ieder geval erop neer dat je kiest wat je zelf fijn vindt en tof vindt. Goed, nu we het een beetje gehad hebben over de draagsystemen, kunnen we het hebben over wat er op deze systemen geplaatst kan worden, de pouches. Wat je allemaal nodig hebt, ligt heel erg aan wat je speelt. Als je bijvoorbeeld skirmisht buiten op het veld, heb je waarschijnlijk wat meer magazijnen, water en andere spullen nodig, zoals batterijen of speedloaders. Dit zul je misschien niet allemaal nodig hebben wanneer je bijvoorbeeld Speedsoft of CQB doet. En bij IAPS, ofwel parcourschieten, heb je meestal alleen een holster en magazijnhouders nodig. Pouches vervullen allerlei verschillende functies. Ze houden je magazijnen vast, water, belangrijke documenten, rookgranaten en ga zo maar door. Het is maar net wat je nodig hebt. Voor beginners is het handig om wat magazijnpouches en een utility pouch te halen. Hiermee heb je plek om je batterijen ergens te laten en wat extra spulletjes die je misschien nodig kunt hebben, zoals CO2-capsules, rookgranaten of een flesje water. Maar je hebt bijvoorbeeld ook pouches om shotgun shells op te bergen of bijvoorbeeld 40 mm granaten voor je grenade launcher. Kortom, je kunt het zo gek niet bedenken of er is wel een pouch voor. Maar hoe bevestig je nou deze pouches aan je draagsysteem? Dit kan vooral voor nieuwe spelers nogal onduidelijk zijn. Het meest gebruikte systeem hiervoor heet MOLLE. Dit staat voor Modular Lightweight Load Carrying Equipment. Zoals de naam het al zegt, is dit een modulair systeem waarbij je veel vrijheid hebt om je pouches op verschillende plekken te monteren. Je bevestigt dit type pouch door middel van verticale banden met horizontale banden te vlechten. Maar een systeem wat bijvoorbeeld ook steeds populairder wordt, zijn clipsystemen, waarbij je makkelijk bijvoorbeeld je front panel kunt vervangen voor nieuwe pouches. Dit wordt dan simpelweg gedaan door ze in de clipjes te klikken en dan met klittenband vast te zetten. Maar veruit het overgrote gedeelte maakt gebruik van het MOLLE systeem. Relatief eenvoudig, maar je moet net even weten hoe je correct de pouches bevestigt. Door alle vlechtbanden te gebruiken zorg je ervoor dat de pouches stevig en strak op je systeem hangen. Je moet de banden om en om vlechten, zodat de pouch strak tegen je systeem aanhangt en je moet opletten dat je genoeg breedte tussen de banden laat. Sommige pouches zijn 2 banden breed en andere 3. Dit verschilt een beetje per pouch. Een pouch zoals deze M4 Mag pouch is maar 2 banden breed
En deze utility pouch is bijvoorbeeld 3 banden breed. Om het duidelijk te kunnen laten zien hoe het vlechten in zijn werk gaat, plaatsen we even deze zwarte pouch op een tankleurig paneel. Je pakt de verticale banden van de pouch en vlecht deze om en om door de horizontale banden van het panel en de pouch. Wanneer je alle lussen gehad hebt en geen ruimte meer hebt op de verticale banden, ben je klaar. Sommige pouches bevatten nog een drukknoopje aan het einde om ze vast te kunnen klikken en andere hebben een lus eraan zitten zodat je de pouch vasthaakt. En nu is het tijd om te spelen. Je kunt in principe wel alle gear in één keer kopen, maar vooral als je een nieuwe speler bent, weet je misschien niet direct wat je wel en wat je niet nodig hebt. Dit zul je in de loop van de tijd ontdekken. Er is geen goed of fout en je moet vooral ontdekken wat je zelf fijn vindt en wat je wil. Misschien wil je wel een waterzak bij je hebben of zoek je een specifieke pouch die jou helpt om je spullen georganiseerd te houden. Misschien laat je je inspireren door een loadout van iemand anders of uit het echt en baseer je je eigen loadout daarop. Maar als je gelijk een complete loadout wilt samenstellen, dan is dat natuurlijk ook niet verkeerd. Hopelijk weet je nu wat je nodig hebt en hoe je de pouches moet bevestigen. Mocht je vragen hebben, stel ze gerust op onze website of kom langs in de winkel. Laat ons vooral ook even weten in de comments wat jij hebt gehaald. En als je daar toch bent, geef deze video een like en abonneer je op ons kanaal zodat jij de nieuwste video's niet mist.